is de eerste aflevering van Spullen. Een challenge waarin Laura en Willem mij naar de strijd omgaan. Ze strijden tegen en kunnen daarmee 1 punt verdienen. Aan het eind van dit seizoen krijgt de winnaar met de meeste punten deze mooie beker. En de verliezer mag een dag lang rennen in dit t-shirt. Ja, ik kan je vertellen, ik ga dit net verliezen. Oké. Want als er één ding zeker is, is dat het Laura absoluut net beter is dan dat ik ben. Nee, ik moet er eigenlijk net vanuit gaan dat ik dat t-shirt draag natuurlijk. Nee, kijk ik net vanuit je. Natuurlijk net. In deze challenge moet je een hobbyhorse parcours aanlezen. Maar eens draait het vooral om je leeskills. Ik lees eerst een verhaal voor en als ik dan roep Willem, dan bestel vierde lezen weet ik al waarom ben. En Laura begint dan met het parcours. Maar als ik Laura roep, moet zij ophouden met hobbyhorsen en verder gaan met het verhaal waar Willem ophouden is. En vanaf dat moment moet Willem beginnen met het parcours. Waar het eerst finisht, die wint. Oké, het idee is, je start hier bij de piontjes, dan vul je hem de tas met boeken, dan pak je hem met de woelen, de hoed, dan het krukje, daar mag je 4 keer omheen hobbyhorsen. Dan komen we hier, doen we met hem hobbyhorse en het boek een kaprol. Hier omheen, dan hier terugheen. Dan mag je hier omheen keren, dan met de bal in de bak. En hier mag we beginnen bij het cirkeltje. En dan uiteindelijk moeten we hier onder terug met boek en hobbyhorse. En dan willen we op het einde, dus de finish, je hem allermooiste pose met hem hinder en boek. Het hele hinder. Weet ik krijg wie, weet ik niet meer. Ik denk in Polen. We hier de vijanden op een vlecht jagen en zitten erachteraan. Ik sta helemaal klaar. Hobbyhorse rechts, boek links. En ik weet dat als het moment dat ik in mijn eren Willem jaar, dan moet ik die tas zo gauw mogelijk vullen met boeken. Willem. De vijand naaide uit tot een kwart van de stad. De afspraak die van tevoren, dan heeft die hobbyhorse en dat boek beter. Ik en Willem liet alles vallen. Alles laat je op de groen, hobbyhorse links, boek op de groen, die tas vullen. En dan denk ik ineens, oh nee, ik ben dit al een keer nog beter houden. Nou, dan begint mijn holle alweer. Dan komt het dan mis. Laura, doe maar eens verder. Oh, ik sta alleen nog op het plein met een fontein. Op een gegeven moment moet Laura toenemen. En ik denk, ik moet gasjan. Ik word gasjan, want zij gewoon al een aardig stukje voorop. Dus ik denk, boeken in die tas hoeft net dicht. Ik ga gewoon gasjan en we showen waar we eindigen. Nee, mijn jonge toepjes van Laurier. Ook mij helemaal net erin zeker nou. Ja, maar. Willem. Een mooie hinder. Gelukkig slag het de Smit om beide helpen de onderkort te naaien, maar jonge toepjes van Laurier. Fout. Doe maar een stuk te bek, maar naar de draai, naar de kruk weer waarom. Ik ken weer waarom. En op dat moment zag ik dat Laura heel fier al voor me zit. Dus ik denk alleen nog maar, oh Chits, bless me alsjeblieft. Liet haar echt heel lang lezen. De Lauriertoepjes uit en start de tuinhuis op een recht van die hinder. Laura. Zo koel ik op de letteren veel terug heerlijk het ska zitten. Ik ga je verder met haatstuk zo'n. Oh, Hop, een koprol, hop, oerenbalken, hop, oerendorenbalkje, zo bij de voetbal. Nou, toen begon ik alweer gelijk. in de stad de Beglieri, een hokke stad. Ik zou het werkelijk net weer weten. Het wien er op de laatste safvolle. De generaal wil graag weten hoe groot het leeg van de chiststander wie. Er zal wel weer een discussie op komen, maar in de uitles weer bal met in de bak. En als het miskeert, dan wisten we waarom naar de hoepel en dan bal weer in de bak. Niemand had zei dat die bal met een mopje in die bak moet. En op een gegeven moment ren ik voor die bak en ik zucht in mijn achterhoekelen, ergens, dat Willem, de o zo goed kunnende voetballer, gewoon 4 keer missjut. Nou, ik denk alleen nog maar, ik ben binnen. Praktiserend, verder naar de stad. Ik voel wel waarom. En krijg op dat moment water vanuit de stad een kogel op je kamp afsketten. Die drukt op mij ook aan. Laura. Ik weet nog zijn laatste wet. Ik kon het vinden. Ik kan net vinden waar Willem Leun is. Pure paniek. Een stukje te bek, Laura. Weer naar de bal. En de bal, dat is heel veel. Gelukkig wist Laura net meer waar we wien, wat we wien, hoeveel wat wien. Ze wist het al gewoon net meer. Die rucht op mij ook al. Waar is hij? En nog een pauze. Ik heb boen.
Pauze, 3, 2 en boom! Hey, 1-0 Lau. 1-0. En de winnaar van de allereerste aflevering van Spul is Willem! Kom op! En dat zet de stand dus op 1-0. Ja, ik wil net zeggen dat ik net mijn best dien ha, maar ja. Hè. Jonkje, met trek even niet komen. Ik ga aflevering 1 doen. En ik zie hem graag bij de volgende aflevering. En join Team Willem, want het Team Laura wordt niks. Die mag maar zo'n mooi shirt erom winnen.